universal word of municipal council. Ik kan al een beetje uit ervaring spreken. She speaks a little bit from experience. Ik heb dus bijna 32 jaar in die materie opzitten. Dus de woorden die ik zal zeggen, zijn wel een beetje echt uit mijn eigen ervaring. Yeah, because she's been married for more than 32 years now, so they are really words of her own experience. Dus ik mag gewoon doen? Ja, niet. Beste Rachel, beste hier, beste familieleden en lieve mensen allemaal die hier vandaag naar hun zaal zijn. Maar jullie beiden, jullie zijn vandaag naar hier gekomen om jullie officiële jawoord aan elkaar te schenken. En dat is een feestelijke gebeurtenis. Dat zien we eigenlijk aan alles en iedereen, zeker aan jullie beiden. En het is een officiële, bewust gekozen begin van een bestaan met en vooral een bestaan voor elkaar. Vandaag huwen jullie, maar in de volksmond zeggen we trouwen. En persoonlijk vind ik trouwen een heel mooi woord. Want het is een woord met een grote opdracht en ook met heel veel wijsheid. Want in trouw, daarin zit trouwen, trouwbeloven, vertrouwen, vertrouwen hebben in elkaar. En als jullie er vandaag zijn om aan elkaar trouw te beloven, dan wil dat zeggen, met jou wil ik mijn leven gaan, om het even wat er gebeurt, waar ik mij kun je rekenen, mij kun je vertrouwen. Maar anderzijds wil ik ook zeggen, ik wil deel uitmaken van je leven, en als het nodig is, wil ik op jouw steun kunnen verleven. Het is dus een duidelijk tweerichtingsverkeer. Nu, iedereen in de zaal, zal het wel, jong en iets ouder, zal het wel met mij beamen dat niet altijd dat het zo'n makkelijke, zo'n voor de hand liggende opdracht is. Want meer misschien nog dan een ander bruidspaar, zijn jullie uit een ander hout gesneden, hebben jullie een andere opvoeding gekend. Jullie komen zelfs uit een totaal ander land, zelfs uit een totaal ander werelddeel. Dus het persoonlijke...